aan mij de eer om bekend te maken wie het publiek heeft verkozen als de favoriete beschermvrouw. Dat is gebeurd in 5 weken tijd. Iedere week is er voor de winnaar 10 punten uitgedeeld, nummer 2 keer 9 punten enzovoorts. En op die manier is bepaald wie er na 5 weken de winnares is. Het is een spannende strijd geweest, vooral om de tweede plaats. Jerina heeft om de tweede plaats gestreden met Evelien, met Pascal vooral. En Evelien is een enorme opmars begonnen de afgelopen weken, maar ik neem aan dat jullie dat zelf ook wel gevolgd zullen hebben. Uiteindelijk is op de derde plaats geëindigd Pascal. En misschien mag ik een applaus. En dan is natuurlijk de vraag of de opmars van Evelien zodanig is geweest dat ze nummer 1 van oudsher, Annika, heeft kunnen bedreigen. Evelien, het is jammer, dat is niet gelukt. Jij bent als tweede geëindigd. En dat betekent dat als nummer 1 is begonnen en gedurende 5 weken is gebleven, Annika is de winnares van de van het publiek. De heilige Barbara, die mag overhandigen. Ik heb een oorkonde met de naam Annika Lutijn erop als beschermvrouw van de Noordbuis Sluiskeeltunnel. En natuurlijk hebben we ook nog een bosje bloemen voor de feestelijkheid. Ja, dat zijn er 3. Van harte gefeliciteerd. Dank je wel. En we zien elkaar op 17 januari terug bij de doopplechtigheid van voor misschien. Ja. En dan is nu het woord aan de jury. Wie is hun favoriet? Wie hebben zij uitgekozen? Wie is volgens hun de beste vertegenwoordigster voor de heilige Barbara? Nou, het wordt steeds spannender natuurlijk. En in willekeurige volgorde noem ik nou de dames die het niet zijn geworden. Ik moet eerlijk zeggen dat de prestaties heel dicht bij elkaar lagen. En ik vind het ook lastig om dit te doen. Maar ja, we hebben maar 1 winnaar, dat hebben we al uitgelegd. De eerste die de groep mag verlaten is een vrouw die zich in de boorquiz van de beste kant heeft laten zien. En die toonde dat ze een hart heeft voor techniek. Alleen met het schilderen van Barbara vonden we er weer wat minder. Dus helaas, we hebben Evelien niet uitgekozen. Kom even hierbij. Hoe is het nou mogelijk? Ja, jammer hè? Ja. Ik had het heel graag gedaan, maar... Ja, want je had hoge punten gescoord bij de publiekstemming toch ook? Ik heb mijn best heel hard gedaan, maar het was net niet genoeg. De volgende vrouw die het niet geworden is, die heeft zich van de beste kant laten zien bij het taartenbakken. Ze had er een echt kunstwerk van gemaakt en die was ook behoorlijk fanatiek in de quiz. Van haar schilderkunsten waren we als jury minder onder de indruk. En daarom hebben we niet voor Dianne gekozen. Sorry Dianne, jij mag ook. Ik denk dat de 3 kandidaten die er nu staan, daar kan ik me heel goed in vinden. Ja, echt waar? Je bent het een beetje eens met de jury? Ja, natuurlijk. Als je meedoet wil je winnen. Nou is het wel spannend. Nog 3 dames over. En ik moet er nou nog 1 laten vertrekken voordat we weten wie de winnaar is. En deze vrouw heeft werkelijk een prachtig schilderij gemaakt. Was fanatiek bij de quiz. Ze heeft echt dat tunnelhart laten zien. De bakwerk die viel minder in smaak bij de boerploeg. Ik heb het zelf niet kunnen proeven. Maar Adrie is onze expert. Dan weet je, als Adrie zegt dat het goed is, is het goed. Als Adrie zegt het is ietsje minder, dan is het ietsje minder. Dus helaas Riekje, ik moet jou vragen om de studio te verlaten. En dan toch net niet geworden. Nee, de verkeerde koeken gebakken. Dames, de strijd in de top was spannend. Beide dames die hielden een prachtig speech voor het boordteam voordat ze hun champagneflessen lieten knallen, alsof ze nooit iets anders gedaan hadden.
En beide dames waren echt gedreven om deze titel binnen te halen. En als winnares hebben wij uiteindelijk gekozen voor de vrouw die op gevoelige wijze haar Barbara op het witte doek zette en die een prachtige en overheerlijke taart meenam voor de man. Zij vormt volgens ons een prima duo met Annika. Onze nummer 1 is Jerina! Ja! De winnaar is bekend, het is gebeurd. Het boorteam kan onder de bezielende leiding van deze twee dames aan de slag met het boren van de Sluis Keeltunnel. Ik weet u nog te vertellen dat de officiële doop op 17 januari plaatsvindt. Bedankt voor het kijken, dag! Jij ook een beetje.